Reserve-schutter Willy Jansen neemt vandaag de plaats in van de eerste schutter Ger Kerkhoff. En dan hebben we John Jansen, Laura Jansen, Desiree Jansen, Marina Schmitz en Pieter Cox. 3 mannen, 3 vrouwen. Niet omdat ze het zo graag eerlijk verdelen over de seksen, maar gewoon vanwege de schietprestaties. Tuurlijk. Dat zie je wel, maar de vrouwen schieten toch wel goed. In de dagen tussen afgelopen zondag en komende zaterdag wordt er maar 2 keer geoefend. Dat vinden wij voldoende. Meer moeten eigenlijk ook niet oefenen. Dus ja, het ligt er al aan hoe zenuwachtig dat je ziet en zo. De laatste weken hebben we toch wel redelijk goed geschoten. Dus zouden ze kans maken. Nou, dat zou wat zijn. Noordelijker dan Grubbervorst vond er nog nooit een oud-Limburgs schuttersfeest plaats. Ons genoegen heeft al een plek in gedachten. Pal achter het eigen schietterrein. Ik denk dat hier aan de rechtse kant zouden de bomen kunnen staan, dat we richting die bos gaan schieten. Dus dat moet kunnen. We gaan het proberen in ieder geval. En mocht de NUM naar Siebegewald komen en als het OLS 2016 daar zou plaatsvinden, weet de rest van Limburg het plaatsje dan te vinden. Er zijn mensen die denken vanwege de naam dat het in Duitsland ligt. Nee, het is wel vlak aan de grens Duitsland, maar het is geen Duitsland. Maar laten we niet op de zaken vooruitlopen. Eerst kavelen, zaterdag en misschien nog zondag. Naast het grote vrouwelijke aandeel bij ons genoegen is er nog een opmerkelijk feit. Van de 36 schutterijen die nog in de race zijn, is er 1 die geen heilige in de naam heeft of een naam heeft die verwijst naar het katholieke geloof. Dat is ons genoegen uit Siebegewald.